Als je in mijn werkkamer om je heen kijkt, zie je dat ik omringd ben door kaartjes en tekeningen met vriendelijke woorden. Bemoedigende en positieve woorden. Het is prettig om daar soms even in rond te dwalen. Zo, vlog 18 van 1,5 meter is begonnen. Leuk dat je meedoet in deze reeks over de 5 talen van de liefde. 5 manieren om liefde te ontvangen en 5 manieren om liefde te geven. Juist in deze coronatijd een mooie uitdaging om te investeren in de relaties die er in jouw leven zijn. En dus nu de 4e taal. Positieve woorden spreken, complimenten geven. Een taal die voor veel mensen belangrijk is. Maar er is dan wel iets vreemds aan de hand. Het ontvangen van een compliment gaat ons meestal niet goed af. We kaatsen gelijk terug, we relativeren het, we geloven het nauwelijks. En met het geven van een compliment zijn we ook niet scheutig. Positieve en waarderende woorden spreken we niet zo snel uit. We vinden het al snel vanzelfsprekend dat iemand iets doet. Of we vinden het wel bijzonder, maar brengen het niet onder woorden. Wat is dat toch gek? Laten we een afspraak maken. Spreek positieve en bemoedigende woorden naar een ander uit. Naar je partner, naar je kinderen, naar je vader of moeder, naar je oom of tante, naar je neef of nicht, naar je buurman of buurvrouw, naar je vriend of vriendin, naar je collega of sportmaatje. Wacht er niet te lang mee. Wil je het nog concreter? Ik geef je 2 getallen. 5 en 3. Eerst die 5. Stuur deze week 5 kaarten naar mensen waarin jij je waardering onder woorden wilt brengen. Tover maar een glimlach op hun gezicht. En die 3? Iedere middag om 3 uur spreek je een compliment uit naar de persoon die op dat moment bij jou in de buurt is. Of naar de persoon aan wie je dan moet denken. Gewoon doen. Ik begon met een klein kijkje in mijn werkkamer. Op mijn bureau zag je ook een Bijbel liggen. Ik probeer daar iedere dag even in te lezen, een moment van inspiratie, Gods stem ontdekken. En ik vind het mooi om die concreetheid ook in de Bijbel terug te lezen. Bijvoorbeeld in het Bijbelboek Spreuken. Een vriendelijk woord is een korf vol honing, zoet voor de ziel en gezond voor het lichaam. Mooie uitspraak, vind ik. Ga ermee aan de slag. Deze taal van de liefde vind ik ook op een andere manier in de Bijbel terug. Ik neem even een aanloopje om je daarin mee te nemen. Er klinken in jouw leven heel veel stemmen. En echt niet alleen maar positief en bemoedigend. Je kunt ook vernederd worden door lelijke woorden, bewust of onbewust uitgesproken. Je hebt misschien een verkeerd zelfbeeld ontwikkeld, omdat anderen alleen maar negatief over je spraken. Misschien dat het laatste compliment al jaren geleden is. Maar te midden van al die stemmen en te midden van al die woorden klinkt ook Gods stem. Dat geloof ik. Hij spreekt zijn liefde uit in de Bijbel. Ik lees de Bijbel als de uiting van Gods liefde aan jou en mijn adres. Overigens, in alle eerlijkheid. Als ik de Bijbel lees, dan sta ik eigenlijk ook voor de spiegel. En ik kom mezelf tegen in al mijn gedoe, in mijn falen, in mijn tekortkomingen, in mijn verkeerde gewoonten. Maar het heeft niet het laatste woord. In dat alles spreekt God ook juist zijn liefde, zijn vergeving en zijn herstel uit. En zijn woorden zetten mijn leven op zijn kop. Ik kom natuurlijk tijd tekort om dat uitgebreider toe te lichten. Maar het lied dat Benjamin gaat zingen neemt je mee in een aantal van die liefdevolle uitspraken van God. Ik ben jouw maker. Jouw bestaan is meer dan toeval. Ik laat je nooit en te nimmer los. In de stilte en in de storm ben ik bij je. Ik vergeef je en ik bevrijd je. Mijn liefde is sterker dan jouw falen en gedoe. Ik breng je op het spoor van vrede en recht. Jij mag het verschil maken in deze wereld. Laat deze woorden je hart raken en laat deze woorden je leven veranderen.
van liefde, God van trouw, U die alles schiep, mij ook maakte, mij gezicht, mij in het leven riep. In de stilte, in de storm, bent U om me heen. God van liefde, God van trouw, U laat nooit God van vrede, God van recht, van gerechtigheid. U die mij beschermt, vergeeft, mij van schuld bevrijdt. Slaan de golven om mij heen, hier van liefde, God van trouw, U ziet om naar mij. In de stilte, in de storm, bent U om me heen. God van liefde, God van trouw, at Leuk dat je gekeken hebt naar vlog nummer 18, anderhalve meter. Volgende keer gaan we verder met de vijfde taal van de liefde. En op weg naar kerst gaan we ook bijzondere dingen doen. Maar voor nu, tot ziens.